Elke keer gecampus. Ik je casa! Die gaan mee naar het campus toe komen. Hij is een sikkie, jong. Die! Joe! Denk je, Lionel? Nee! Heb je hem ook geraspen? Ik ken niet waarom mee. Oh god, hij is weer een ex wat niet ex is. Oh, nice. Ik heb die exo zien. Waar je mee in plaats is. Ik heb bewijzen dat ik exo zit. Niemand heeft bewijzen dat het exo zit, hè? Ik kan maar hoe man blok. Geëet is geëet hoor. Jolle razen, hè? Geëet is geëet. Ik heb de exo zien. Hé Marcelino, hey Leslie. Wat? Als je ziek in je kop is, is het ziek in je kop. Anyway, je hebt al gezien. Ik is op college. En kom een ex. Wat dreigt mij. Nee man. Ja, alles bizar Hij komt dreigen op je campus. met een gun. Waar is die mens ingegeven? Gatwater. Ik zoek met Cesare, man. Ik zoek met Cesare. Ja, het hebben gezegd. Ik zoek met Kijk Cesare. casa. Nou, dat was maar een geluksgoedje wat je iemand kon mal gemaakt hebben. Ik kan garantie, ik zeg je Oké, bedoel kom het maar maar. in. Is al gezien. Is al gezien. Ik kom uit de huis uit, nou. Alleen maar je bevalling. Wat strijk je af? Nee? En dan ga ik misschien nog erend. Maar staan na een kar wat van mijn loer. Nou, die malste wat ik iemand gemaakt heb, is het reddiger. Dat is mij. Ze wou Appington, toen zit daar in een lauw bad getapt en toen snui ze je goed. Kijk, die mannen kan ziek raken in hulle koppen. Die ander een het ek uitgelos omdat hulle moes haar pomp. Ze komt zwak uit die hospitaal uit. Hanne pille gevat, toen weet ek is een gemors. Ek is maar eerlijk met die ander se kinders. Ek hou struit vir my. Ek is liever 'n lekker ten nie lank. Jy moet nie liever raak vir my. As een rugplaatje. Ek rasper vir jou en dan gaan ek rasper vir jou en gaan ek terug huis toe. Ek sê jou straight. Ik rasper ook nou net, jong. Ik is met dat. Ik voel net, fuck die mensen. Ons het anyway die game in win. Hoekom laat ik nou laat een man die game speel? En dat is mijn game dat ik in win heb. Normaal. Keisha! Kom vang tipsy, Keisha! Doe Keisha! As jy nou hier? Hoekom dat jou laat ik een man een